Oh my god, hey, het is nog een keer ik. Het is bijna lang geleden, I know. Ik ben heel druk geweest. Ik heb speciaal voor jullie de handregels nog een... De regels. Ik heb de regels nog een keer gelezen. En wel hé, ga je een keer zeggen hé. Ik denk te weten gekomen. We're gonna do this totally different, y'all. Ik wist wel dat uw sim geen werk mag hebben. Dus daarom dat ons Karientje altijd thuis moest kelderen. Of ze kan ook een boek schrijven. Maar ja, dat is niet zo tof. Dus ze gaat kelderen. Er bestaat ook iets als jobs dat je eigenlijk aan huis kunt doen. Dus je hebt jobs. En eigenlijk telkens dat je naar je werk moet gaan, komt erop. Wil je vandaag thuis werken of naar je werk gaan? Of... skippen. Thuiswerken mag. Dus denk ik dat we vandaag voor Karientje een keer een job gaan zoeken. Want de kindjes zijn nu ook wat ouder aan het worden. Dus kunnen ze wat meer voor elkaar zorgen. Terwijl dat Karien geld verdient. En mijn nieuw doel is nu om te verhuizen. Ik wil een huisje maken voor hun. Maar voorlopig is ze daar veel te skeer voor. En het is niet dat ze iets gaat krijgen voor haar appartement. Want ze huurt dat. Dus gaan we zorgen dat er wat geld in het laadje ligt. Ik was aan het stressen over mijn kinderen. Als ze ouder gingen worden en zo. Dat dat nog lang duurt. Het was nog 8 sims dan. Wat dat voor mij heel lang is. Toddlers mag je al ouder laten worden als ze niveau 3 hebben in alle toddler skills. Maar dat is veel te veel werk. Dan laat ik ze liever gewoon vanzelf oud worden. Dus skip die regel. Maar kinderen en tieners mogen ouder worden wanneer dat ze een A hebben in school. Dus veronderstel ik gemiddelde score 10. Wat dat wil zeggen dat al mijn kinderen goede punten gaan hebben. Als ik ze echt gewoon hun huiswerk laat doen. Ik ga ze ook hun extra werk laten doen. Dus ik ga er gewoon voor zorgen dat ze goede punten hebben. En zo kan ik ze rapper ouder laten worden. Dus er is hoop. En dan heb ik eigenlijk mijn tieners. Bon. Dus we gaan opgeslagen spellen. En we zien hier de Kardashians. Ik was een naam of... Nee, is niet waar. We zien de Kardashians al klaarstaan met heel hun gezinnetje. En ja, dat is heel leuk. Er zijn een paar wijzigingen gebeurd in de tussentijd. Lona en Pieter hebben een mannetje gemaakt. En dus Pieter heeft dat mannetje zelf gemaakt. En die geüpload. Dus ik ga die zo meteen downloaden. En zien als er ondertussen nog andere sims bij zitten voor het downloaden. Denk van niet van ik heb er niks meer over gezegd. Maar oké. Lona heeft ook een mannetje gemaakt. En ze heeft een huis voor hem gemaakt. Hier, de snotneus noemt hij. Ze heeft hem helemaal zelf gemaakt. En voor een keer wou ze geen lelijk mannetje maken. Maar een manneke dat ze oprecht mooi vindt. Dus voilà, Villa by Lona. En hij woont er. En gemeubileerd, of course. Ik denk dat Karien daar een bezoekje gaat brengen vandaag. En dan gaan we een keer zien, het manneke van Pieter, als hij helemaal ergens woont, denk ik niet, maar we gaan direct terug naar de stad, want we gaan hem daar laten wonen. Oké, we gaan naar de galerij. Wauw, we hebben 6 nieuwe mannetjes. Leuk, heel leuk. Dank u wel daarvoor. Fodder material, met een vraagteken. Dit zijn Chris en Cas. Amai. Onze goede vriend Chris is een echte romanticus en zou graag beginnen aan een huis aan... Oh, ik ga het in één keer doen. Onze goede vriend Chris is een echte romanticus en zou graag beginnen aan huisje, tuintje, kindje. Maar zijn kameraad Cas gaat altijd met de vrouwtjes lopen. Allee, drama gegarandeerd dus. Maar ja, ze zijn toch enkel om te poepen. Dus ja, who cares about their backstory? Opslaan en downloaden. Ze hebben al 23 downloads, maat. Stond ik met al mijn man te pakken? Springkaanboy, zoals dat nuf. Dus zijn volledige naam is Springkaan Poepengelei. Pieter. Pieter heeft zijn mannetjes altijd rare namen, maakt altijd heel lelijke mannetjes. Maar eigenlijk vind ik deze echt nog graaf. Springkaan Poepengelei. 16. 16? Wat? 16? Hé, Karine is een pedofiel. Uit Heeraertsbergen is een lieve jongen met een groene huidskleur. Hij zegt nooit nee tegen een avontuurtje en aan geld heeft hij geen gebrek. De vleugels die ik op mijn rug getatoeëerd heb staan daar omdat ik een engeltje ben voor de dames, klonk het. Dank u, Pieter. Nou, welkom bij de rest. Nigel kan niet wachten om met Karine het bed te delen. Ah wel, dat is goed. Je mag het. Maat, maar ik zit hier met al die vaders en ik kan niet eens zwanger worden. Joost is anders geaard. Laat je niet misleiden door zijn naam. Want ondanks zijn geaardheid kruipt deze Adonis al eens graag tussen de benen van het vrouwelijk schoon. Met andere woorden is hij gay, maar Karine is zo lekker dat de keizer ook gaan doen. Is het waar, Joosties? Joosties. Oké, Wolfblood. Deze man is zeker perfect. Totaal wat je zoekt, girl. Kort en bondig. Ja, net zoals zijn dik. Nee. Dat wordt hier gewoon mijn appartementsblok met al mijn man. Die wonen daar gewoon allemaal. Dus we gaan die daar nu in laten wonen. Maar ik ga ze hier bij de nieuweling steen. Wow, wat een hele groep mannen heb ik daar.
Nu zit dat huis vol. En wel, dan gaan we die anderen hier gewoon ergens anders laten bijwonen. Ja, maar laten hem hier bijwonen. Die past er wel nog bij, vind ik. Voilà, hup, intrekken. Ja. Pieter zijn manneke. Zou ik die van Pieter... Oh my god. Oh my god, ik heb een idee. Ik heb een idee. Ik heb een idee. Ik heb een idee. We gaan springkaan, poepengelei bij Jasmine laten wonen. Ja! Oh my god, dat is een bijna goed idee. Oké. Ja. Oh my god, ja. Zo, dit, ja. Dat is zo haar verre neef of zo. Eva is even lelijk als haar. Oké, en nu gaan we eindelijk spelen. Dus, sorry, ik weet dat het heel lang geduurd heeft. Spannend. Oh my god. We gaan terug naar Jasminder. Maar ze is dum. Oh, maar zo gaat liefde relatie maken met Jasminder. En nu gaan we weer ruzie maken. En bijna hard vechten. En dan gaan we weer vriend worden. En dan weer zo pussy buddies worden. Of zoiets. Ja. Ja, dus we zijn in het huis van Jasminder. Oh my god, springkaan poepengelei is daar al. Moet je hem een keer van dicht zien. Dit is springkaan poepengelei. Wow. He's a real fashion influencer from some country. Oh my god, we gaan Jasminder jaloers maken met springkaan poepengelei. Aardige introductie. Zijn hier stutten op de grond. Wie's stutten zijn dat? Jasmine, are these your stitches? Doorgaan met wentelteefjes. Oh yeah, I love my teefjes. Dit is ongepast, stop ermee. Ah ja, juist. Arne vent is in een brandstorm. Ik zou beter geen vuur steken in haar huis. Hier, springkaan poepengelei. Met maar een klein groen stukje. Is hij nu al verliefd op mij, serieus? Jasmine is aan het slapen. Nu is het moment voor op zijn dik te hoppen, girl. Veranderingen in de buurt bespreken. Nou ja, is hij zo'n nieuwe knul komen wonen. Hij is redelijk groen. Ik vind hem wel leuk. Oké. Asperol, dat eet ik ook heren, Karintje. Oei, dat is een broek gepist. Girl. Mijn goal is om hem te kussen voordat Jasmine er wakker wordt. Oh! Je bent afgewezen. Nee. Fuck, ze is wakker. Stop, ze is wakker. Stop met flirten. Stop. Jasmine, zie niet. Oh my god. Ik denk dat het tijd is dat we naar huis gaan. Kom. Karin, we gaan een job zoeken. We're gonna make some money. Dag Jasmine. Lol, dumbass bitch. Gaat ze alweer. Gaan we daar ruzie maken? Ga naar huis. What the fuck? Dat kind vloog gewoon in haar armmaat. Ja, en we zijn weer thuis. En de kinderen zijn terug van school. En, wacht, we gaan eerst naar de punten kijken. Ah! Colette heeft een team, dus Colette mag ouder worden. Ah, Karet ook. Ah, 17. Kan ze gewoon ouder worden. Oh my god. Oké, oh my god. Maak jullie huiswerk. Oké, en ondertussen gaat ons moeder werk zoeken. En Jasmine staat te twerken in de hang. Zie hoe blij dat ik ben. Als Dingske terug is van de toneelclub gaan we ouder worden. Dan gaan we een feest geven en gaan we springkaan poepengelei uitnodigen. En Jasmine er niet. Oké. Wat is dat? Cowboy kostuums maken. Wow, zoveel melding. Let me breathe. En een cowboy kostuum voor de show vrijdag. De dames zijn dat klassieke cowboy outfits. Zodat ze bij teams favoriete cowboys gaan passen. Maar Colette wil er een fantasietjes aan toevoegen. Moet Colette de kostuums met een klassieke stijl of met een fantasie maken? Doe gewoon klassiek stijl. Dat hij niet kan staan. Oké, maar ik zie al in de linkerbovenhoek, rechterbovenhoek, sorry, dat ik gekozen heb. Shingo, sorry dat ik heb wat voor... Nee, we doen geen donaties aan een goed doel van bouwwerk aan het zoeken omdat je gehaald hebt. Er zijn... Wat? Freelancer? Er zijn gewoon nieuwe carrières. Er was een update. Oh my god, ik heb legit al een maand niet meer gespeeld met de Sims. Hè. Kun je je dat voorstellen? Beschikbare beroepen. Digitaal kunstenaar, programmeur, schrijver. Wat? Dus ik kan gewoon grafisch ontwerper of zo worden. En is dat voor thuis te werken? Een freelancer. Ja, dan veronderstel ik wel dat je thuis moet werken. Zelfstandige. Oh my god, maar dan ga ik gewoon dat doen. Dan werkt ze sowieso thuis. Oké, ons Karin is vanaf nu een freelancer. Oh, we moeten nog kiezen in wat. Dus we kunnen schrijver worden, kunstenaar of programmeur. Heel toevallig zijn we goed in schilderen. Dus gaan we kunstenaar worden. Nee, Dries, ik heb net een job. Shut the fuck up. Oh my god, kies een klus. Oké, dus we gaan iets nieuws doen. Hierop moeten we drukken. Dat staat gelijk bij... Oh my god, oké. Maar zijn serieus? Hoe rijk kunnen we hiermee worden? Kijk naar die bedragen. Oh my god. Wacht even, dat ziet er hier het meest betaalde uit. Is dat een moreel grijze biet of een... Ja, dan pak ik gewoon dat. Wow, ik moet oprecht shit doen. Oké, ja, logisch. Oh, dat is heel leuk. Ik ben heel blij. Dat had mijn challenge echt nodig. Freelancer. Oh my god, ik ga al
meer Sims freelancers laten worden. Koen heeft zijn huiswerk afgemaakt, maar Koen wil ook dat hij ouder wordt. Dus ze gaat u extra werk doen, Koentje. En ik denk dat ons Cassandra hier ook zo goed als klaar is. Dus Cassandra mag ook extra werk doen. En Colette is terug van de toneelclub. Wat de fuck is er gebeurd met onze poepengelei? Hij heeft koud. Zien aliens er zo uit als ze koud hebben? En dan wel de volgende wordt met mij dat een baby gaan maken. Ik wil wel een alien baby hebben. Ik denk dat het tijd is om een verjaardagsfeestje te geven, Karine. Wat dacht je daarvan? Allee, kom Karine. Zet het in gang en nodigt onze springkamp poepengelei uit. En het kop niet weer in brand steken, alsjeblieft. Al mijn fotootjes zijn weg. Wat ik niet snap. Mijn spel blokkeert bijna hard. Ik ging daarnet gewoon even uit mijn spel naar mijn bureaublad. Alles blokkeerde en niks van afbeelding wil nog laden. Dus zoals je ziet, staat Karine niet meer op haar fotootje. En de kinderen ook niet. En daarnet kwam het eten er ook niet op. Ik weet niet hoe dat ik dat kan oplossen. En ik vind het echt super ambetant. Maar Karine heeft een schoon kleed aan, dus dat boeit niet. Ja, de taart is klaar. Oké, nog niet van eten. Zet hem gewoon op tafel neer. Oh my god, we hebben verjaardagskaarsjes toe. Oké, Colette, het is je tijd, het is je tijd. Kaarsjes uitblazen. Oh my god. Ah, de fotootjes zijn eindelijk terug. Yes. Oh my god, moet mensen nog bellen. Hé, maar weet je wat? Fuck it. Ik ga dus op Google gewoon random nummer generator doen of zo. En we moeten tussen 1 en 12. Ik ga op genereren drukken. En het is 11. Natuur. Oké, dat ziet er wel haar ding uit. We hebben daar nog 4 opties. Nou. Dus tussen 1 en 4. Wat gaat ze worden van de 4? Ik ben benieuwd. 3. Freelance botanicus. Deze sim wil planten telen en een expert in het tuinieren worden. Oké, freelance botanicus is alles slons en we moeten nog een eigenschap kiezen. We gaan hier iets van de laatste genereren. 1. Ingewijde. Deze sim wil graag lid zijn van een club. Ah, tof, dan kan ze in een tuinclub gaan. Colette, lekker wijf. Oké, maar we gaan die wel een beetje aanpassen. Nee, maar die ziet er wel uit als een tuinclubmeisje. Oké, maar we gaan weer kaarsjes op de taart zetten. Allee, zet kaarsjes op de taart, zodat je zus ook... Oh. Nee, spring aan, spring aan. Je gaat geen stuk pakken van de taart. Spring aan. Je gaat geen stuk pakken van de taart. Zet er kaarsjes op, voordat die fucking springkaan een stuk pakt. Zet kaarsjes op de taart. Hallo. Kijk, ik ben niet met mods aan het spelen. Waarom blokkeer mijn spel? Zo kan er echt reten ten van. Sorry daarvoor. Ah, blaas een keer op hun vuvuzela, inderdaad. Fucking springkan poppengelei, maat. Die heeft een stuk van de taart gepakt. Nu moet Karine een nieuwe taart maken. Allee. Echt waar, ik vind hem nu al niet meer tof. Maak maar een nieuwe taart. Karine, haast u. Oh my god, maar ik kan echt niet spelen zo. Ik kan daar echt niet mee spelen als dat zo traag is. Wat de We gaan kaarsjes toevoegen voor dat poppengelei weer een stuk pakt. Ik durf niet, maat, maar nu ga ik echt pist zijn als er iemand nu een stuk pakt. Dank u, poppengelei. Ruim maar op. Ja, eindelijk een 10er. Oh my god, kies een doel. Oké. En het is nummer 10. Liefde! Yes, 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 yes. Dat slaat wordt. Yes. Just like her mom. Oké, en wat wil ze worden? Serie-romanticus of dat ander? Please, serie-romanticus. Het wordt... Yes! Serie-romanticus! Ja! We gaan ook bij de laatste dingen kijken. 8. Kleptomaan! We gaan wel iets aan die looks doen, sorry. Oh my god! Oké, you look ugly as fuck. Dus we hebben een romantische girl en een tuinvrouwtje. Dat vind ik nog wel oké. Ik wil een slutty outfit. Kom, we gaan er echt zo'n mean girl van maken. Oh my god. On Wednesday we wear pink. Ze heeft wel een mooie been. Oh my god, ja, dat wordt het. Nee, dat gaat niet worden. Ik denk dat dit de outfit gaat worden. A little bit slutty, but just like your mom. Oké, dat vind ik nog niet mis. Eyeliner. Zo'n schone lipstick. Zoiets roze, cute, zoals die kleren. Correct, this is the new you. Ah, dat is haar feestoutfit of wat? Kan ik dat niet gewoon copy-pasten? Oh nee, moet ik dat nu heel opnieuw... Oh my god, moet ik dat nu heel opnieuw doen? Ik vind dat kapsel precies mooier, dus ik ga dat kapsel pakken. Oké, de andere outfit ga ik niet doen. Ik denk dat het misschien een keer grappig is als er dan een speciaal evenement is. Als dat mijn eens iets anders aan, dan kunnen we nog een keer lachen. Eigenlijk is zij echt al perfect voor tuinvrouw te worden. Oh ja, dat, oké. Oh ja, zo retro chic. Kunnen we er ook van maken. Zo'n blouseje of zo. Oh my god, ik heb hier... Ja, dat is het gewoon. Ja, dat is het gewoon. Dat is gewoon onze... Ja, dat wordt hem. Ja, oké, dat is het gewoon. Weet je wel, maar gaan we die schoen nog zo doen? Oh nee, dat is ook haar feestlook. Zo kleurrijk.
Ja, dan gaan ze dat laten dragen. Oh my god, oké, die passen daar wel op. Oké, dan pakken we die aan. Nu nog haar haar. Ik ben op Jasmine er te lee. Dat willen we niet. Weet je wat, we gaan hiervoor. Ja, dat is Colette. Colette! This is what you look like. En nu kunnen we gewoon met hun spelen. We kunnen gewoon hoereren met de dochters. Oké, we zijn terug thuis met onze geboortecertificaten en onze 3 lekkere wijven. Oh my god, het heeft gesneeuwd buiten. We mogen niet vergeten dat ons moeder nog taken heeft voor haar werk die tegen vrijdag klaar moeten. Dus ik ga nog vlug doen, vervalsing op schetsblok maken. Moet ik echt zo'n tablet kopen? Zit dat in mijn inventaris? Nee. Dus moet ik echt kopen. Ben opgelegd! Ik moet hier zo'n schetsblok kopen. Maar ik ga mijn geld toch direct terugverdienen. Hier, gedigitaliseerd schetsblok. 750 euro. Ook hier een andere kleur. Pak een witte. Op de bureau, hier. Oh, het is zo broke aan het worden. Maar gaat de geld direct terugverdiend, hè? Yes. Freelancer. Vervalsing. Doe maar. Cool. Oh, de computer is kapot. We gaan hem repareren. We kunnen dat, Karin. We kunnen dat. Allee, kan er iemand van de andere chickies misschien de computer repareren of zo? Repareren, ja, je kunt dat. Oh, moeder en dochter, ziet dan een keer hoe cute. Allee, Karin, zijn bijna klaar? Is het gelukt, de opdracht? Ja, en de vervalsing laten goedkeuren. In de inventaris van Karin zien. Dat is het schilderij. En we gaan dat ter goedkeuring naar de klant sturen. Dat is letterlijk al dat we moeten doen voor 1500 en zoveel simoleons te verdienen. Nou, dit werk voldoet niet aan onze kwaliteitsnormen. Het moet bewerkt worden voordat je het opnieuw probeert in te dienen. This bitch. Oké, dus we moeten dat weer met onze dure nieuwe tablet doen. Afgewezen materiaal bewerken. Oké, zo dus. Vervalsing. Ah ja, dat is niet zo moeilijk uiteindelijk, hè. Oh my god, wacht. Even iets leuks. Even iets heel leuks. Sorry. De verjaardagstaart van Colette past bij Colette haar outfit. I mean, leuk. Leuk, hè? Ja, dat was het. Allee, Karine, doe ik het weer op je tabletten. Oh my god, het is winterfeest. Kroket, uw papa komt op bezoek. Kijk, Karine is nu bezig met de blok te vervalsen. En onze... Wow, iedereen voelt hem bijna slecht. En zit er nu ook huiswerk? Zo een nieuw huiswerk of zo? Huiswerk maken. Voelt zich veel te ongemakkelijk om dit te doen. Ja, dat is een nieuw huiswerk, dat is hem. Je voelt je te slecht voor je huiswerk te maken, maar voel je wel goed voor een beetje selfies te pakken. Stom hypocriet wijf. Karin heeft dat schilderij dus opnieuw aangepast nu. En dan kan ze het opnieuw ter goedkeuring naar de klant opsturen. Oh my god! Wat? Ik heb veel meer geld gekregen! Wow! De persoon die haar daarvoor gevraagd had, was dus iemand vals. En die heeft dus het echte schilderij gestolen en haar vervalst schilderij in de plaats gezet. Dus daarom dat ze dat moest maken. Oké, maar ze heeft zwijggeld gekregen, dus we gaan niet klagen. Kunnen we nu een nieuwe taak aannemen? Of... Oké, maar wij gaan hier gewoon fucking rijk worden. Personagemaker voor AAA-game. Ik ga er gewoon op klikken. Ik ga het niet lezen. Oké, wat is het eerste dat we moeten doen? Ontwerpdocumenten bestuderen. Ah ja, dat mogen jullie nu al laten weten. Dus het nieuw huis dat ik ga maken. Zouden jullie graag hebben dat ik dat film terwijl ik dat maak? Dat ik dat in de aflevering steek terwijl ik dat huis bouw? Of moet ik het gewoon maken? Dan heb je ook een keer een bouwvideo. Dat is misschien ook leuk. Allee, Karine, zet je weer te skitten, meisjes. Toch een keer reppen, gewoon een keer voor je computer gaan zetten. Je moet de ontwerpdocumenten bestuderen, girl. En daarna gaan we, denk ik, een keer op stap met een van onze dochters. Weet je wat, we gaan dat eerst doen. Fuck it. Want ze voelt haar te slecht. Dus ze moet eerst iets eten misschien. Nee, ze moet niet koken. Kijk, eet een beetje taart. And she can be your new hoe. Wie zit er hier heel te kreunen aan tafel? Hier. Allee, Karin, moet hij niet werken in plaats van daar te staan? Kom, er eet het dan van. Nee, maar zo kan ik echt niet spelen. Kijk gewoon. Letterlijk, niemand doet iets. Allee, Karin gaat dat blijven staan totdat ze in haar broek piest. Dus eigenlijk is het ook wel een keer plezant voor te kijken en te lachen. Nee? Ah, wel, kijk, hier. Dingske gaat daar in haar bed liggen. En Karin, ja, voilà, we zijn weer vertrouwd. Allee, vraag van directie. De directrice vindt een nieuwe dans die aan de show werd toegevoegd, maar niets en eist dat de clubdans weglaat. Ik ga nu gewoon een keer op iets aan de directrice vertellen. Kijk eens even wat te lezen. Het was blijkbaar een goede keuze. Dus ja, allee, Karin is moe, we gaan haar eerst wel laten slapen, maar dan kan ze verder werken. Oh ja, met 21. Oké. Allee, Karin, poept.
aan die staat hier of wat? Maar had er niet meer kunnen poepen. Maar ze is toch te moe. Ga gewoon slapen, maat. Colette Streff van de toneelclub. Hier praat je heen met hem. Aardige introductie. Ah ja, maar je kunt niet, je is te oud voor je. Laat maar. Je kunt wel sparen voordat je ouder wordt. Oké, nee, we gaan aan je behoeftes werken. Je bent moe en hebt honger. Dus we gaan nu eerst laten slapen. Zo rustig dat iedereen is. Dat is hier letterlijk de enige dat wakker is. Kiki, och arme. Kiki, do you love me? Are you bored? Do you think your mom is a whore? She stinks. Oh my god. We gaan iets leuks doen. Ga op wandel of zo. Ja, gaat iedereen laten slapen met Kiki. Het is 8 uur 's avonds al, ja. Nee, arme. Ah, er is iemand wakker. Wie is dat? Wie zou dat zijn? Ze is doodmoe en ze... Oké, maar ja, kijk. Ze stinkt en ze heeft honger. Dus gaat u eerst gaan douchen. Voordat er iemand zo ziet. 21. Flauwko bijvoorbeeld, die zomaar zonder dat hij mag in ons huis loopt. Nu ga ik haar gewoon bij veel taart nog laten eten. Als ze wat vol zit. En dan kunnen we naar de stad. We gaan naar de legendarische club. Waar had uw mama een van al uw stiefvaders heeft leren kennen. Wat dacht je daarvan? Oh my god, oh my god, oh my god. We gaan naar nergens meer of minder dan naar Europa! Yes! Oh my god, het is gewoon de Throwback Thursday aflevering. En de dag dat ik het opneem vandaag, het is ook letterlijk Thursday. Dus dat vind ik nu wel ambetant. Uw melding blijven zo op uw scherm staan met die nieuwe update. We gaan 1 kaveleigenschap eraan aanpassen. En eigenlijk is dat niet cheaten, het is geen cheatcode. Dus wat gaan we doen? We gaan de kaveleigenschap aanpassen tienerbuurt. Wat dat wil zeggen dat er daar meer tieners naartoe komen. Want anders kan ik het natuurlijk niemand binnen doen, want iedereen is veel te oud. Wat heb je aan? Maar zo ga je toch niet aan een vent geraken, meid. Partyplek, tienerbuurt. Oh ja, een romantische aura gaan we ook nog doen. Dat is het gewoon. That's all we need. Haar winteroutfit is echt niet mooi. Maar ja, niet dat er mooie winteroutfits bestaan. We gaan gewoon naar binnen en we gaan onze outfit wijzigen. Ik denk dat dat wel een goed idee is. Outfit wijzigen. We pakken gewoon onze alledaagse outfit. En dan gaan we een keer leuke tieners zoeken. En weer geen tieners. Jongvolwassenen. Croquette is jarig! Oh my god, Croquette is jarig. Ja, oké, dat wordt het einde van onze aflevering nog. Croquette gaat dus een echt kind worden. En zij zit hier al op het wc te wenen. Allee, ik wil er gewoon nog met 1 iemand laten praten. Als ze gewoon al met iemand leert kennen, dan kan ze er gewoon nadien nog mee afspreken. Het is een saaie feest, die meisje, ik weet het. Ah, wacht. Dat is hier een gast. Hij ziet er nog niet zo lelijk uit. Jongvolwassen, maar jongens toch. Oh, waarom ben ik geen tiener? Ik wil een tiener. Weet je wat, we gaan naar huis en we gaan een verjaardag van Croquette vieren. En dan ga ik deze video stoppen, denk ik. Oké, zijn jullie benieuwd hoe dat Croquette er gaat zien? Because I am. Onze Croquette wordt ouder op winter. Het is bijna 2 uur 's nachts. Om 2 uur 's nachts is winterfeest voorbij. En we willen de vader nog zien. Alsjeblieft, haast u, haast u, haast u. Gaan we het nog halen? Ik heb nog een slechte muziek gehoord. Het is heel spannend. We zijn thuis en we zien er blauw uit van de kou. Dat komt ervan. House don't get cold. Met andere woorden, het is doodvriezen. Nee. Dat zijn we niet van plan. We gaan onze winterkleren aandoen. I don't care if it looks ugly as fuck. Allee, het is tijd voor Croquette zijn verjaardag. Maar we gaan geen feest geven. We gaan gewoon een taart maken. Nou, je moet dat maar uitblazen. Voilà, je nog een goede scheet gelaten. Nee, het was hem niet. Het was iemand anders. Croquette is uithongerd, maar je gaat direct taart hebben. Dus we gaan heel vlug een taart maken. Chocoladetaart. Hup. Maar het ziet er echt zo marginaal gezin uit. Precies. Oh, is dat? Oh my god! De kerstman! Ja! Het is een andere kerstman. Gaat mij niet zeggen dat hij gestorven is, hè? Dat hij mij echt niet... Oh my god, nee. Alsjeblieft, nee. Maar ik zou daar toch een bericht van gekregen hebben. Nee, die leeft al nog. Ja, winterfeest was afschuwelijk voor iedereen. Ja, couldn't care less. Oké, doei. Waar is de taart? Allee, Karin, doordoen. Ja, oh, ze had er olijfolie in doen in de taart. En peper. Amai, dat gaat een hele goede taart worden. Hé, Karin? Je kunt met de andere kerstman ook een baby maken, Karin. We gaan er kaarsjes op zetten. Voordat er dan weer een onnozelare binnenkomt en een stuk van... Durf het niet. Durf het niet, hè. Maar ik zag het al gebeuren, zo. Wie is dat hier nu weer? Koen. Ik vergeet echt gewoon hoe dat mijn kinderen eruit zien. Oké, mem kaarsjes. Oké. Spannend, onze Croquette. Je moet hem niet in die stoel zetten, hè, maar jongens, stom, maar Karin, maar kan je eigenlijk niks, maat. Pak in een baby. Doe hem naar hier. Laat hem een keer blazen. Zet hem weer op de grond en... je gaat ouder worden. Allee, Karin, hou. Allee, Karin. Ja, wandel nog een beetje trager met je ugly boots. Pist anders in je broek. Godverdomme.
Ja, Hembini, bambadaan. We gaan naar onze generator. Van 1 tot 4. Wat gaat onze kroket worden? 1. Creatief. En nu nog hier iets kiezen. Van 1 tot 10. 5. Ook kleptomaan. Hast. Ik heb nu al 3 kleptomaan in mijn huis. Hoorlijk! Oké, en onze kroket is ouder worden. We gaan nog een keer zien hoe dat hij eruit ziet. Hij heeft al een kersttrui aan. En oké, het ziet er gewoon een verwend nest uit. Ik vind hem leuk. En ik ga het hierbij laten. Because I'm stikke bit. Echt waar. Ik kan er niet mee tegen. Dus dit was aflevering 7. Jullie mogen mij laten weten wat dat jullie willen zien. Willen jullie dat ik in de volgende aflevering wat meer aandacht geef aan de 2 tienerdochters? Of moet ik gewoon verder gaan met Carine en al de rest? Heb je andere leuke ideeën? Laat het zeker weten. Of wat ik ook al heb zitten denken is voor een keer een leuke openbare kavel te maken. Want ik maak heel graag gebouwen. Dus ik dacht misschien is het leuk voor eentje te maken. Een zwembad of een discotheek of zo gewoon zelf te maken. Dat ik er ook met mijn popjes naartoe kan gaan. Dus dat zou heel leuk zijn. Dus als ik dat moet doen, laat het ook weten. Geef mij allerlei ideetjes. Zeg wat ik wel en niet mag doen. Maar kijk, dat was het dan. De links staan hieronder. Merci voor het kijken. Heel veel succes met jullie examens die binnenkort komen. Tot ik er weer zie, met of zonder een fucking kroket.